Het is ijsliek als in de eerste wedstrijd. Twee redelijk likwerdige ploegen. De eerste kans is van Cambuur. De onval hier over de rechterkant. En dan die vastzet die krek te kwad komt. Krek te kwad van Hoefdraad om bij de tweede peel die bal erin te zitten. En met name in de verhelling is dan goed te zien dat eigenlijk de 10 hier van Pereira er nog krek op de post komt om ervoor te zorgen dat Hoefdraad die bal net in zitten kan. De beste kans voor MVV is deze. Goeie bal op Luis Pedro die dan in de rebound hier nog in zitten kan. Maar de kwarte hoeken is voor Harm Seinstra. Maar het zou misschien wel genoeg dat dit de beste kans van de eerste helft weer voor MVV. 0-0, logischerwijs dus altijd nog te staan. En dan begint Cambuur zijn staren gewoon een beetje druk te zetten. De eerste wedstrijd dus in. En bij deze staan is Cambuur dus terug naar de finale van de play-offs. Maar dan dit moment Martijn Barto, maar een heerlijk doelpunt. Die eerste van Van der Streek in het duel in Maastricht. Wie van zelfs al een beauty. En misschien is dit nog krek net zo mooi. Maar vrij is hij absoluut. Benamelijk deze paas van Montero. En het is zelfs ik de vraag of Montero volgend jaar nog wel bij Cambuur speelt. MVV Matan vol. We gaan ze staren gewoon naar de eindfase van de wedstrijd. Er komen wat wissels en ze beginnen ook wat beter te spelen en kansen te creëren. Bij gelijk dit moment. Als die eindpaas dan goed komt, dan hingt hij er misschien ook wel in. MVV begint druk te zetten. Er komt een wissel aan. Thomas Verheid, een grote sterke spits. Dan een lange bal. Disse op de centrale verdediger Pereira. En die loopt hem door keeper Harm Seinstra heen. In staan. En het is op dat stuit geen onverdiende voor de Limburgers. Met name het verdedigen van Pisma is vanzelfs absoluut net goed. En dat is misschien wel een understatement. Het lopje is prima. Pereira, goede voetballer, maakt het er in. In principe nog net zo volle onderhoorn. Want bij deze staan is het verlengen. En kan Cambuur het nog gewoon zelfs uitdwingen. Hier is de uitbraak van de MVV'ers. En dan moet weer die vastzet komen. Die komt er net. Hij gaat voor eigen succes. En de redding is prima van Harm Seinstra. Dus libbert Cambuur nog altijd. En zelfs krijg ik nog een hele grote kans. Het is richting het eind van de wedstrijd. En dan, oh, Xander Houtkoop. Ja, die maakt er eigenlijk in. Invaller aan de kant van de jou. Dus Sipke Hulshoff snapt het ik. Disse hier erin matten. Dan gaat Helst nu er toch eigenlijk wel een beetje van uit. Dit wordt verlengen. Maar daar is hij dan. Thomas Verheid. Maar prima kopbal. Verskalkt die keeper Harm Seinstra. En zo wint MVV. Maar 2-1 is de wedstrijd spelen. En is Thomas Verheid de man met dezelfde bijnaam als Liewe Westra. Het beest. De invaller en de held aan de kant van de MVV'ers. En zo komt er een eind aan het seizoen van Cambuur.